Goedemorgen. Ik ben Sjerk de Vries uit Akkermooi. Ik ben 70 hier. En we zetten hier op dit plakje. Ja, maar we beginnen. Nou, we mogen hier. We kennen maar hier beleven voor. Jou bent wel een bijzondere verschijning. Nee, dat valt wel mooi. Maar mensen zullen gauw, mensen snappen heel veel, de mensen ik vaak net. Die ene snapt de oren vaak net. En die ene zijn, de oren is weer oors. Zo apart ben ik net. Iedere mens is uiteindelijk al uniek. Want als je het uiteindelijk goed beschouwen van uit het kwakje ziet, daar win je de beste al van. Want de rest, dat weet niks. Want daar is niks van de landen gaan. Dus dat is op zich dat al uniek. Hier ben we ooit mooi begonnen. Dit is de Akker soepscooter wie dit. Die zoon van mij, die wien toen een Iris, nou, een jongetje, denk ik. En toen moet ik maar eens naar de Veenhoop laten. Nou, we beginnen daar het Mariolenlood aan het bouwen en deze container die ging we. Nou, ik zou dan mooi een deze willen hebben en dan kan je hem wel op een ponton. Heel wat mooi leeg. Ja, ik heb voor een Iris 8 waarom heb ik een gemaakt. Want dan donder ik hier bij Henkie Dam in de bouwput, wie we maar de centrale aan de gang, dat donder ik op een stielen frameje. En toen stond ze me eerst in Heerenveen, maar dan kon ze het net klaar krijgen. Maar opereren, ik ging een gat in je kop en maar dan weer de eekbal, die wie ik scoort aan de achterkant. 2 jaar waarom, toen konden die grote ding er net meer hebben. En toen weer dat wat gebeurde. En nou, het was een beetje een ludieke protestactie. Toen heb ik het bovenop staan, we gingen de prikkeltriet op hinnen en we gingen er een soort deertskisten van maken. Dat het weer wat een droevig verhaal weer toen. Maar dat is altijd wel mooi. Ik moet dat wel een beetje prikkelen. Die jongens, die jeugd moet wat inzetten. Nou, dat zie je erin. Dat is geweldig. En waarom heb je dat laapje er nou voor? Nou, dat heeft wat lucht. Was het te scherp, dan moet ik altijd kniepen met eigen dicht. Nou, dat wil, en dan krijg je blijkbaar een scheve molen. Maar zij hebben het aardig opgelost. Hier zit het paradepaadje wat. Hij rekent wel even wat, maar dat het er koud is. Dan, het is een oudje, wat hij van 70. Wat heb je altijd die voor werk in je leven? Ja, ik heb vroeger wat bij de boer als jongetje zijnde, toen waren we in Watten. En wie ik bij een boer in het Leegland. En ik kon net zo best mooi met hem op zitten. En toen zie ik op een landbouwskwallen, maar dat accaderen net helemaal goed toen. En toen ben ik intern gegaan bij een boer in Mantrum. Later ben ik naar de geersdrogerij gegaan. Daar heb ik 3 jaar werken. Dat was de mooiste tijden van mijn leven. Dat is een protte heel. We winnen ik een protte actief. Maar het was al in hield en tabak. En het was een mooie, glorieuze tijden. Het was rock'n'roll. Het was al een feest. Dit is moderne, want je hoeft net te gloeien. Hij rent voor het langs. Als het 10 graden of 50 graden vriezen, dan doet het haast nooit meer, maar dat klikken erin. Ik gebruik hem ook wel voor evenementen dan. En dan we hebben ook voor Forum van Democratie met Klaverblijst tegenhouden. En dan zie je Terry Baudet er een keer in zitten en Ralf Dekker. Maar dat vonden ze mooi, had het maar even rekend. Maar die tijd bij de geersdrogerij in Mantrum, je zei dat wie de mooiste jaren van mijn leven. Wat wie er zo mooi aan? Nou, dat is het werkje. Maar dat wie ik altijd feest. Het oorlog weer wat te beleven. En je bent natuurlijk ook jong en dynamisch natuurlijk. Maar, en het weer een proteïel verzinnen, omdat je een proteïen draait. Maar ja, dan win je mensen weer vaak ik weer op wat je. Want je wil ik wil rollenballen. Dat wie ik in punt. Want wat dien je zo allemaal die centen? Ja. Ja, dat is het maar. Bier drinken, een autoscapeje en een feestvieren. Even zien. Zo, nog is hier wat een chaos. Deze heb ik toen mooi naar uit Zwitserland gooien. Tja, maar dat hing het al hier wat. Maar dat is al hier elektronica, hè?
Die Amerikanen die gingen dat wel goed voor elkaar. Dat ik heb vroeger heb ooit eens een keer een Chrysler 300 kocht ik. Die kocht dus toen voor, ik meen een 300 goen, hè. Dat wie in de jaren 70. Jongen, kapgong automatisch hier, de stoel die gong vegen achterover en je kon ze gek net betekenen. Maar dat kostte geen geld. Maar ja, dat die jaren daar, dat is alweer. Zie je dit shirt er nog een wat zuider goed, hè? Maar dan tuffen, hier ging ik wel even mooi te tuffen. En dan, mijn mensen die geen rijbewijs meer hebben, die zeiden van nou, we moeten even, of we willen wel even verder. Er is dan een famke, die regelt het hier van zorgbureau. Nou, dan ging ik er even heen en dan gingen we uit rijden. En dan op mijn jongens, dat is altijd mooi. En dan heb ik weer, de mensen hebben altijd wel weer aparte verhalen. Dat vind ik altijd leuk. Dat is mijn hobby voor wat. En dan mogen we graag even naar Laaksen te rijden. Dat vind ik zelf mooi. Even door Gaastelon heen bij de bosken. En dan halen we even een patatje of een visje bij Henk. En dat is mooi daar. Dan kan je even rustig zitten. Nee, ik zeg Henk, maar dat is Hendrik. Hendrik en Joke. Had ik jou zei, jouw beleven altijd wel wat. Nou ja, je moet het feestje soms zelf ik maatje, hè? Klopt het dat jou ook wel aardig begin binnen met de vrouw? En dan vooral als het gaat om de verdeling tussen de mensen die het goed hebben en die het wat minder hebben? Ja, ik doe een beetje op Afrika. Ja, nou, dat Afrika, dat wordt een heel grote ontwikkelingshulp heen dingen. Maar ik ben er nog 6 keer geweest. We zijn 5 keer naar Gambia te rijden. De Sahara is, ja, sinds er niks, er is niks te beleven. Maar het maakt niks uit. Weet je binnen, achter elke bult kwamen ik weer mensen bij. En die overleven daar ik weer. En die laken ik. Die hebben ik eten en drinken. Want als die geen eten en drinken meer hebben, dan ga je erbij. Dan vertrek je. Dan wordt er ben wel wat in die vorm van nomaden natuurlijk. Maar die reis ik door de woestijn heen. En daar hebben ze kamelen bij. Nou ja, die kunnen we hier net hebben, wij hier Kai. En waar rijd je dan heen en hoe doe je dat en waarom? Dan gaan we naar Gambia, we krijgen een heel groot spul, dan melden we het aan met een clubje van een man of 4 of 6 of vrouwen erbij, dat maakt het al je niks. En dan Gambia, dat lukt me ik wel wat, maar Mauritanië wat minder. Maar dan klein nemen we mooi squalspul van Ben om ik heb nu nog spul in het hek gekregen van een verzorgingshuis. Dat zijn al je witte kleren, verpleegsterskleren. En dat delen we dan ook uit daar. En ik heb nog spul, scalpmesten en klempjes, die kunnen we dan naar ziekenhuizen te aan. En dat vind ik dan wel belangrijk dat we dat doen. We kunnen wel de medemensen helpen, maar die moeten we daar helpen. We moeten ze hier net helpen. Maar die mensen zijn hier net al hier ongelukkig, maar ze komen hierin. Je komt in een heel andere cultuur, kom je. En dat is voor die mensen krijgelijke dus, dat is net zo makkelijk. Maar ze moeten daar blijven en daar moeten ze verschijnen als ze vooruit komen. En dat ben ik wel, want daar is eten en drinken, dat ik nog. Dat is geen punt. Maar had ik jou zei, als jou een idee in de holle hebben, dan ging je ervoor. Nou ja, die ene zei, ja, we zetten wel een beetje terug. En ik heb mijn eigen ideeën en ik wil wat, ja. Ja, ik leer, ja, ik kan wel mijn leven.